Ik heb besloten. Het is weer tijd om. Het eerste jaar had ik er veel. Het tweede jaar had ik er nog veel meer. Kwam ik nog zwaar tekort. Goedemorgen, het is vrijdagochtend. Ik heb net die meiden naar school gebracht en ik ga nu beginnen met een andere kant van die tafel schuren en spuiten. En ik hoop dat als ik het nu zo vroeg doe, dat ik dan vanavond dus wel nog een andere kant kan doen. Want ik heb nu nog 5 vlakken die ik moet doen, 4 zijkanten en de bovenkant. Dus dat zou mooi zijn als ik er dan 2 gedaan heb, dan kan ik in ieder geval over 2 dagen daarna klaar zijn. Dus dat gaan we maar eens proberen. En dan blijkt het grote nu. Want dat was in het begin echt niet. Toen leek het heel bruinig. Dat is echt super goed dit. Maar nu die droog is, is het wel echt de kleur. Deze rand had ik gisteren al meegescheurd. Dus hij schuift niet zo veel. Hij doet wel iets wat schuren. Heel wat oude verf op de hydrafie. De eerste laag zit erop. En dan moet ik 10 minuten wachten en dan kan ik een tweede laag doen. Anders moet ik wachten met de tweede laag tot die 18 uur is uitgehard. En daar heb ik iets minder zin in. De tweede laag zit er ook op. En ik heb een timer gezet. Dus dan kan ik echt precies zien hoe laat hij weer mag. Deze telt het dus gewoon op de achtergrond af. En dan kan ik echt zien wanneer ik meer mag spuiten. Ik heb besloten dat ik ook de bovenste helft uit plat van de kast ga doen. Dus die heb ik net ook al geschuurd. En dat moest echt heel voorzichtig. Want als je hard schuurt, dan gaat het allemaal verstuiven. En daar is het nat. Dus daar ben ik echt zo lang aan bezig geweest. Maar ik dacht, ja, weet je. Aan de ene kant ben ik heel lang mee bezig nu, maar aan de andere kant ben ik dan wel weer gelijk een stuk verder met de kast. En dat vond ik toch ook op zich wel vet, hè? Alleen nu moet ik veel meer uitkijken voor druipers, omdat dit natuurlijk naar beneden gaat. En dat is bij die andere kant niet. Trouwens, alle ramen en zo staan op kiertjes en zo, dat het lekker ventileert, want anders is het echt niet fijn natuurlijk met overspuiten. Maar dat probeer ik aardig tegen te gaan. Ik vind het wel mooi hoor. Wel grappig, van alles wit naar zwart. Maar ik ben het witte een beetje zat. En ik vind dingen restylen op zich altijd wel leuk. Want dan heb je niet het standaard uit de winkel. Oké, het was dus geen goed idee. Ik weet niet of het een beetje ziet. Maar ik heb het echt niet dik gespoten en netjes de tijd gewacht met spuiten. Maar helemaal druipers erin. Dus ik moet het echt plat doen, want dit ziet er gewoon echt niet uit. Dus ik ga wachten tot het droog is en scheur ik het weer lucht op. En dan doe ik dat stuk dan opnieuw. Sommige stukken zijn dan wel gepakt, maar ik kan beter geduld hebben dan sneller willen zijn. Het is weer tijd om te lunchen, dus ik heb syrup gehaald. Ja, en ik heb een app. Ja, ze heeft Apie mee. Die was mee naar school, maar die moest wel bij je tas blijven. Ja, heb ik ook gedaan. Gelukkig maar. Sarah is weer op school en ik ga lekker deze eten, want die zijn er weer. In ieder geval, ze zijn er tegenwoordig wel het hele jaar, maar ik eet fruit meestal alleen in het juiste seizoen, want dan zijn ze lekkerder. En het is beter voor het milieu. Dus ik ben wel voornamelijk, ja, of ik moet echt een keer iets speciaals voor nodig hebben. Maar in principe haal ik echt seizoensfruit. Ik heb natuurlijk fruit wat het hele jaar gewoon is. En ik heb echt, gisteren had ik even gewoon staakdag. En nu heb ik weer echt het gevoel, ik heb wel dingen gedaan hoor. Maar ik heb er gewoon even geen zin in. Echt, misschien heb ik gewoon te veel gedaan de afgelopen weken. Dat ik daardoor even zoiets heb van, ik ben even zat.
Dus ik ga weer even lekker een staakmomentje houden. Moet dadelijk natuurlijk met Sarah naar zwemles. En dan moet ik ook naar de winkels. Dan moet ik echt van alles halen. Dus dan moet ik al genoeg rennen weer. Ik heb net nog een hele tijd aan de telefoon gezeten met school. En niks boeiends verder hoor. In ieder geval niks dringends. Maar normaal heb je de school natuurlijk best wel contact met leerkrachten en zo. Je hebt kijkochtend, noem maar op. Dus dan spreek je elkaar. Maar ja, dat is er nu gewoon elke keer niet. Dus er moesten gewoon wat dingetjes besproken worden. En dat hebben we net gedaan. Maar het werd best wel een wat langer gesprek. Omdat we gewoon echt wel veel punten hadden. En we hebben wel echt heel veel punten gewoon even stapgewijs kort besproken. Dus nou heb ik binnenkort ook 10 minuten gesprek met de juffa. Want dit is dan de intern begeleidster die ik nu aan de lijn had. En dan gaan we de rest nog bespreken. Maar ja, om het pad uit te zetten was dit toch wel even een gesprek dat gevoerd moest worden. Dus we hopen dat dit nu genoeg is aanvullend met dat gesprek. En anders houden we daarna nog even contact. Maar goed, daar was dus eigenlijk helemaal middag gelijk alweer aan op. Nu snel een schoolcel ophalen, want we mogen natuurlijk weer naar zwemles. We zijn weer onderweg naar zwemles. Oké, we gaan hier een stiekem weer wat harder zetten. Ik heb niks. Jij bent erg. Ja, we hebben de Slam Weekend mix op, maar dat hebben we altijd in de auto. Je mag hem zo harder zetten, hij is toch alleen maar aan het praten. Maar we staan vast en ik bouw echt. Sarah moet over 20 minuten zwemmen. Dus op zich, als we niet te lang vaststaan, dan halen we het. Maar ik hoop echt niet op een herhaling van vorige keer. Wat was dat een drama. En ik moet even daar naar een paar winkels als ze zwemt. Want nu ben ik daar in de buurt. We gaan eten voor mijn disco halen. Ja, we gaan nu de eerste dingen. Nu jij. Ja. Jij gaat mini-pizza's halen. Ja, gaan we heel veel mini-pizza's, hè? Ik kan het een keer bij zijn Mila op, waardoor ik het lekker vind. Ja, maar die zijn echt mega populair, van die mini-pizza's. Elk jaar met een feestje. Dus het eerste jaar had ik er veel. Het tweede jaar had ik er nog veel meer. Kwam ik nog zwaar tekort. Dus nu ga ik er nog meer halen. En dan ga ik gewoon iets minder van de andere dingetjes. Nu weet ik wel een beetje wat er de voorgaande jaren populair was. En dat lag ongeveer wel gelijk. Dus ja, daar ga ik gewoon weer vanuit. En dan maar hopen dat niet opeens nu iets anders heel populair is. Maar goed, pizzaatjes gaat altijd wel goed. Zo, dan waren we mooi op tijd alsnog. In ieder geval 2 minuten voor de deur officieel open zou moeten gaan. Ging de deur maar niet open. Echt zo balen. Dus ik had ze even vooraan gezet, want die mag ze natuurlijk omkleden. En de rest hoeft alleen maar even een truitje en een broek uit. Dus, nou, dat vond gelukkig niemand erg. En nu moet ik dus echt gaan rennen. Ik kom maar een shortcut lopen, want het is droog en dan moet je over een zandpaadje. Maar goed, ik ga nu kijken of ik 90 mini-pizza's kan scoren. En eventueel nog wat andere snacks die ik nodig heb. En dan weer snel naar de auto en nog even spieken bij de zwemles. Ik heb echt mega veel. Dit zijn allemaal zakken met kippies. En ik heb 96 pizzaatjes gehaald. En ik dacht, deze zijn ook wel gelijk handig. Kleine zwemkampioen is er weer. Hallo. Ging het goed? Ja. Ja, fijn hè? En we gaan lekker naar huis eten, want ik heb zo'n honger. En ik kan de sleutel niet vinden. Maar ik blijf me, want ik wil niet naar huis. Oh, gaan we in de auto wonen? Ja. Maar we hebben eten genoeg voorlopig. Nee. Dan gaan we koude diepvrieskip en pizza eten. Lekker toch? Kijk uit, je rietje gaat lekker. Zo leuk. We komen thuis. En we zagen dat er heel veel belijnd is. En we zien nu. Wij hebben ons zebrapad. Wij hebben ons zebrapad. En dit moet nog gemaakt worden, dus we komen nu uit in het gras. Kom, gaan we nog een keer terug? Nou. Gaan we testen of de auto's gaan stoppen? Ben je blij met je zebra? Nee, u mag door. Oh, de meneer. Maar dan gaat de auto ook niet stoppen. Kijk maar. Zie je? Die stopt niet. Een zebrapad. Gaat die stoppen? Ja, zeggen we dankjewel. Die stopt voor het zebrapad. Jee, we hebben een zebrapad. Nog een keer. Ik ben weer gezellig met Kitty. En nu liggen we wel, jij ligt alleen andersom. Want altijd als ik film, dan lig jij zo. Ja, ja. En nu lig je zo. Ja. Maar verder doen we hetzelfde. We zijn Married at First Sight Australië aan het kijken. Voor Kitty kijkt dat.
En ik kijk het alleen eigenlijk af en toe een stukje mee als jij hier bent. Ik kijk verder niet. Maar dan volg ik het enigszins. Ja. Heel klein beetje. Dus... Het goed thuis slechtheid. Ja, eigenlijk wel. Ja, het was net een beetje druk. We stonden echt vast in het verkeer. Toen kwam ik thuis. Toen kwam jij eigenlijk gelijk. Toen gelijk koken, eten. Maar het was al laat, dus zijn we gelijk naar bed. En zijn we hier. Je was net thuis? Ja, ik was net thuis. Ik was echt, echt... Ja, dat zei ik nog, maar het maakt niet uit. Wij gaan dus deze film kijken. Oh, wat grappig. Ik zie nu echt dat je dan, als die aanstaat, het lampje er doorheen ziet. Als ik een beetje zo ga, heb ik iets meer licht op mijn gezicht. Kitty naar huis. En ja, de film was echt een film. Je weet eigenlijk van tevoren al een soort van hoe het afloopt. Dus niet heel spannend, maar gewoon grappig om te kijken. Ja, maar echt gewoon niet bijzonder verder. Dus Kitty is echt nu net naar huis gegaan. En ik sla bijna mijn thee tegen mijn gezicht aan. En ik heb geen zin om iets te doen. Ik ben in staking. Dus ik ga gewoon lekker nog even Modern Family kijken voordat ik naar mijn bed ga, denk ik. Oh nee, ik moet eigenlijk die tafel. Want dat is echt over 2 uur eigenlijk uitgehard. Maar dan moet het wel kunnen. Eigenlijk moet dan even 1 zijkant nog spuiten. Maar ik weet niet of ik daar zin in heb. Maar ik moet het eigenlijk gewoon doen. Want dan is die binnenkort af. En dat is ook wel weer prettig. Want we hebben nu een stoel ernaast gezet als tafeltje even tijdelijk. Ik heb de tafel net gescheurd. Weer aan de zijkant. En dat was lastig, want er zit zo'n metalen handvat. En ik dacht, ik haal het eraf. Want het zijn van die metaaltjes die dan uitgevouwd worden. Maar die zitten dus ingehaakt. Ik denk, ja, daar heb ik het gereedschap niet voor. Dus ik dacht, leg die in de terpentine, gewoon in een dicht bakje vannacht. En dan gaat die verf eraf. Want ik vond het wel leuk om dat weer metaalkleur te krijgen. Maar ik ga het er nu niet afkrijgen. Toen dacht ik eigenlijk, ja, kan ik dat ook later nog doen. Dat ze het een keer afgaan aan beide kanten. En dat ik ze dan in de terpentine laat weken. Maar goed, ik heb hem geschuurd en mijn schoongemaakt. Dat moet even drogen. Ik moet nu de verf spuiten. Deze bijna leeg. Dat ik dan wel goed moet schudden. En dan deze. En is wel ideaal, want hij mag op hout en metaal en harde kunststof. Dus het schudden van mijn leven en dan spuiten. Nou, je ziet er echt helemaal niks van. Alle lampen staan aan. Maar hij staat hier ook in de verf. Zo zie je het enigszins. Maar hij was wit. En je kan nu overduidelijk zien dat hij zwart is. De laatste verflaag zit erop. En ik ga lekker mijn bedje in. En dan kan de kast lekker drogen. En dan hoop ik dat ik hem misschien morgen... Even kijken, ik moet... Nee, ik moet 3 zijdes. En ik ga die ene natuurlijk niet meer doen als die nog staat. Dus over 2 dagen na het weekend moet die klaar zijn. Maar goed, ik wil de vlog dus nog even afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik je onder even op abonneren. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!